elk liedje is voor mij verrassend geweest. Het Breken van de Lijn met Pearl. Een parel van een liedje. Nou, dat slaat ook een beetje op Pearl. Fantastisch mooi stuk. Dat vind ik echt een tip. Maar goed, die horen jullie nu allemaal op de radio natuurlijk. Dus dan weet je wel waar ik het over heb. Slaap mijn kind bijvoorbeeld is een heel klein, prachtig mooi liedje. Dat is ook weer zoiets. Ook weer een soort van autobiografisch liedje. Ik heb ooit 10, 12 jaar geleden eens een keer opgetreden op een bruiloft bij 2 hele goede kennissen uit de Zaanstreek. Dat was een van de meest intieme bruiloftjes die ik ooit meegemaakt had. Ze hadden al 2 kindjes. En op een gegeven moment 2 weken of een week, 2 weken na de bruiloft werd ik gebeld van... joh, Wol, je wilt dit niet weten. Die moeder die is in de slaap overleden. Terwijl die kindjes daarnaast lagen. Die lagen tussen papa en mama in. Maakten hun vader wakker. En papa, mama doet niks meer. Nou, dan word je gek. Ik reed op een gegeven moment naar Frankrijk toe. Daar kwam ik reed door België. Toen hoorde ik een Belgische zanger, Bart Hermans, het liedje Slaap mijn kind zingen. Nou, ik werd gek. Ik denk, die moet ik opnemen op mijn album. Dus nou, wel op zijn Hollands gedaan, niet op zijn Belgisch natuurlijk. Maar ja, dat is een van de pareltjes ook weer van dit album. En dat soort liedjes hebben bij mij wel heel veel... dat ik denk van, dat is heel speciaal. Duet met Pamela, Vraagtekenland, met mijn dochter. Het is ook altijd bijzonder om als artiest met je dochter te zingen. Ik ben bang dat Pamela nog muzikaler gaat worden als papa. Die zit nu op het IFCO in Amsterdam. Dus die heeft een muziekopleiding. Heel veel creatieve dingen doet ze. Dansen, zingen, tekenen, van alles. Ja, ze heeft musicals al gedaan. Siske de Rat, Pinocchio. Ze heeft met Kathleen van K3 al gewerkt. En ja, Pam komt eraan. Pam komt eraan, weet ik zeker. Maar ik laat het lekker op zijn beloop. Ze moet het helemaal zelf doen. Kijk, en uiteindelijk als ik denk van ja, nou is het er... dan pak ik erop en dan ga ik verder met haar. Want ik wil dat ze het helemaal op haarzelf doet.